vertrouw de waarden en de normen van de andere generatie. Ik vertrouw, die stelling, ik vertrouw, dus jij vertrouwt de waarden en de normen van de andere generatie. Moet je nog nadenken? Bepaalde waarden en normen. Zoals? Sociale controle. Maar sociale controle in de zin van dat buurtbewoners er voor elkaar zijn, dat er een band is, dat ze op elkaar kunnen terugvallen. Niet in de zin van dat er allemaal verklikkers zijn in de buurt. En maar gewoon met dat sentiment van we zijn er voor elkaar, dat vind ik heel nobel. Ja, ik denk ook dat, en dan een van de dingen wat about die saamhorigheid dan? Ik denk dat eerlijk, met alle elektronica die mijn generatie mee heeft gekregen, dat veel van Generation, wat zijn wij? Generation C volgens mij. Dat ken ik niet. Ja, maar dus dat wij dus met, wij zijn, dus een bepaald deel is geboren na de uitvindingen, dus de telefoon, laptops en zo, daar word je mee opgevoed. Het maakt dus dat je, dus egoïstisch? Ja, dat je heel erg op jezelf gaat beginnen te leven. Vind je dat nou goed? Nee, ik denk dat het handig is dat we werelden apart kunnen zijn en nog steeds zo dichtbij. Maar ik denk dat daarmee verloren gaat dat je niet eens communiceert met je buren. Dat kinderen binnen blijven, dat vind ik jammer. Dat mensen in één huis met 2 telefoons communiceren. Oh ja, dat ken ik ook. Ja, dat één persoon boven is en de persoon belt. Ja, kom je eten. Weet je wat dat inhoudt? Die saamhorigheid, die naaste dat liefde, dat nussen, dat koesteren van elkaar. Dat is eruit en dat heb je nodig als mens. Dat is heel belangrijk bij je opvoeding, bij je ontwikkeling. Dus je vertrouwt de waarden? Kijk, een van die waarden die ik niet vertrouw, waar ik geen vertrouwen in heb en geen vertrouwen in kan hebben, is dat kinderen geslagen worden, maar omdat op dat punt kinderen niet begrepen worden. En het moment dat je een kind slaat, ben je radeloos. Dan geef je op. Eens. Vertrouwt u de waarden en normen van mijn generatie? Ik denk het. Ik ga niet zeggen, ik wil het zeggen nee, maar dat zou te hard klinken. Want jullie hebben ook mooie dingen. Zoals? Zoals plezier maken, jullie vrijheid, jullie de waarde opkomen voor jezelf vind ik mooi. Maar ik vind de waarde saamhorigheid, ik vind de waarde elkaar ondersteunen, vind ik wel mooi. En dat zouden jullie kunnen overnemen. Ik kan me niet voorstellen dat in deze tijd de jeugdigen aan zichzelf alleen denken. Ik maak een fout hoor, ik mag niet generaliseren, dat sommige jeugdigen ervoor kiezen om, ze hebben een telefoon, ze willen nog een telefoon, ze hebben zoveel dure dingen, terwijl er kinderen in je klasse zijn die niet eens een kleine Nokia kunnen kopen. Vraag je moeder toch, koop ook een voor die andere of deel je brood met iemand anders. En dat had je vroeger. Dat je kon delen. Oh, daar schrikken kinderen echt van hoor. Wanneer ik in de klas, als ze geen eten hebben en ik loop met mijn broodbakje naar ze toe. Hé, ik heb vandaag geen pindakaas hoor, ik heb vandaag vlees. Maar als je, of ik heb worst, vind je dat lekker? En dan kijken ze. Dan ben je uitzonderingsgeval denk ik. Ja, maar ze schrikken echt. Nee, ik zou niet kunnen. Maar ik zeg, maar je hebt geen eten. Nee, het hoeft niet. Weet je wat je fout doet? Pardon. Weet je wat je nog niet zo goed doet? In deze tijd wil ik je adviseren, ik ben 68 en jij bent 15. Je kan niet in het openbaar gaan om te zeggen. Ze zitten in de klas in de pauze. Ze zijn meestal. Maar ik vind dat je daarvan af zou moeten kunnen stappen. Het is helemaal geen schande. Dat is wat jij vindt. Ja. En daarom reageer ik er zo op. Het is niet dat ik vind dat anderen dat zouden moeten doen. Maar neem een advies van een oudere. Ga in de pauze, ga in een hoekje. Oh nee, maar meestal zitten ze in een hoek Ik heb gemerkt, je hebt geen brood meegenomen. Wil je een broodje hebben, alsjeblieft? Ik weet 100%, op de Marie Lefebvre school ben ik directeur geweest. En ik had kinderen die geen brood hadden, grote jongens. En ik zette mijn brood op een kast. En ik wenkte ze, loop langs, dan pak je het op die kast. Ik maakte mijn brood thuis. En niemand wist aan wie ik een stukje brood had gegeven. Maar elke dag had ik brood op de kast. Omdat ik het geheim hield.
Maar als je zo demonstratief gaat... Maar waarom zou het geheim moeten zijn? Omdat jij vindt dat het geen geheim moet zijn. Maar ik zeg je... Ik vind dat je je niet voor zou moeten schamen. Je zou je niet moeten schamen ervoor, hoor. Sommige ouders hebben het werkelijk moeilijker. Mag ik even? Martijn, luister naar de ouderen nu. Jij vindt het, je bent 15. Ja, maar ik wil begrijpen waarom u dat vindt. Ik heb ook ervaring, we hebben hele andere ervaringen, dat zeker. Je hebt ervaring dat ze het niet nemen, ze willen je brood niet, terwijl ze honger hebben. Nou, sommige kinderen hebben ook echt nukken, dat weet ik ook. Kinderen vinden, ja, maar kun je me geen 5 SID lenen, dan kan ik, dan kan ik patat kopen. Ik heb zoiets van, nee, soms heb ik het, maar ik weiger dat te doen. Maar zie je, is er weer een ander inzicht, want ik zou ze die 5 SRD wel geven, want iemand gaat je niet zomaar 5 SRD vragen. Wat ik zeg van jullie generatie, wat ik mooi vind, is die plezier hebben, jullie vrijheid en zo. Dat vind ik echt mooi. Maar ik zou echt verbeterd willen zien hoor, die sociale controle. Het vertrouwen moet terugkomen in elkaar en het samen delen. Laten we voor elkaar gaan. Martijn, ik vind dat jij niet de rechter moet zijn van mensen. Je bent jong. Laten we eerlijk zijn. Neem het van een oudere aan. Ik heb met armoede tot vandaag worstel ik met jongens die in armoede leven. En ik ga je iets leren vandaag. Geef. Blijf geven. Blijf geven. Zonder oordeel. This is another Supreme production. Supreme TV. To entertain, to inform, to inspire.